Oh, we hebben geen toegang. Wat gebeurt er? Hebben we iets? Er is privé wat gebeurd, waardoor ik toch wat hoger sensitivity voel. Dus ik ga... Om te checken of mijn bloedwaardes weer goed genoeg zijn, zodat ik woensdag weer de derde curry kan. Maar ja, dat was dus wel nieuwe informatie. I just wanna see where your love can take me. When I'm with you, no, the world won't break me. Hey, hi, lieve dappies, welkom bij een nieuwe video. Mijn zus Laura die staat met het gezin en vrienden op de camping in Zeeland. En wij gaan gezellig een dagje naar naartoe en nemen jullie mee. Let's go! Bijna, we zijn er bijna. Maar nog. We zijn helemaal. Daar is Laura. Recreatiecentrum De Vogel. Oh. Hey. Ja, ik ben op zoek naar mijn schoonzus. Hallo. We zijn binnen rijafstaan, hè? Ja. Dat is niet fijn. Laura. Ik moet betalen, dan voel ik me getild. We gaan Laura achterna. Geen toegang. Oh, we hebben geen toegang. Antje Pasbak biedt uw kaart aan. Dan komt ze al geregistreerd natuurlijk. Geen toegang staat er. Omdat jullie in de auto staat al binnen natuurlijk. Je mag maar één keer. Oh, die is wel heel schattig. Maar tante Lou, laat maar zien waar het is. Kom. Tante Lalo. Tante Lalo. Kun je er omheen lopen? Dan kun je ze aaien. Dus op. Nee? Normaal ben ik wat te doen. Kom. Kan je een kindje halen? Hi. Niet met je bok in mijn been. Ja, even kennis maken. Even kijken. Oh ja. Oh, oh, oh. Afstappie. Oh, kijk eens. Wow. Even veilig hierop staan. Oeh. Deze is leuk. Oh, hoe doet de ezel? Nou, deze doet het wel iets harder. Als ik hem help, zijn we een beetje bang. Kom hoog. Moet hij niet bang zijn? Nee, nee. Kom niet. Oeh. Niks gebeurd. Niks gebeurd. Ja, hoe doet dat poesje? Die vinden we minder eng, hè? Jessie! Oh my god! Niet! Niet de kip! We zijn zijn kont of zijn hoofd? Oh, dat is gewoon een kip in de hand. Nee! Het is een vogel. Het is een kip. Het is een vogel. Die is wel mooi, zeg. Weet je wat het leuke is? Heb je dat wel eens gezien? Kijk, kijk naar zijn hoofd. Ja, zakjes. Ja, dat hij gewoon recht blijft, ja. Jessie, kijk. Kippie. Wat doet een kippie? En een kip. Zullen we hem weer laten lopen? Gaan we hem weer laten lopen? Ja. Kijk naar de heetjes. Ja. Vrienden gemaakt. Zo, oké. Okay. Wat gebeurt er? Hebben we iets? Nee, niet. Ik was even om te eten. Hallo allemaal. We ruiken lekker. Hallo allemaal. De loopbaan. Nee? Word je zo wakker gemaakt, Lau? Ja. Ik hoop dat je die even zo ook nog hoort. Dan schrik je eigenlijk helemaal van. Hij vindt je wel leuk, want hij is weer bij je komen staan. Nou ja, s'nachts lijkt het net dat hij naast me staat. En vaak als hij dan zo'n herrie maakt, dan gaat hij ook wijs lopen rennen hier zo. Nou, dan is hij dus wel blij, blijkbaar. Ja. Maar hij is sinds een paar dagen gezondheid buiten, begreep ik. Dat is een mooi, hè? Dat is een lekker fjord. Dat is een fjord. Ja. Hij zit naar jou te kijken, zie je dat? Volgens mij vindt hij jou lief. Kijk er helemaal naar jou te kijken. Mooi aan je. Nee, ja, een beetje. Ja, zag je dat? Vlieg je bij zo. Proost. Ja.
Goed zo, dat was goed omgerold. Is die kopje? Ja, ja. Woehoe! 1, 2, 3. Ho, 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 ho. Gaat het? Gaat het? Zo, dat was het weer. Was gezellig, Jess? Ja. Dag paardje. Dag paardje. Het is wel het mooiste roze paard dat ik ooit gezien heb. Ja, inderdaad. Nou, 2 uur naar huis kachelen. Ja. Ik ga tussendoor wel even stoppen, denk ik. Ik heb dit is zo slecht weekend geweest en er is... Nou, zonder details, er is privé wat gebeurd, waardoor ik toch wat hoger sensitivity voel. Dus ik ga even wat halen bij de benzinepomp. En een ijsje? Ijsje? Niet? Ja, weet ik nog niet. Misschien wel. Goedemorgen, het is vandaag 20 juli. Het was hartstikke leuk bij Laura gisteren. We waren heel laat thuis en Jessie heeft gewoon niet geslapen in de auto. Dus die was gewoon om 11 uur nog steeds klaar wakker en hartstikke gezellig. Vanochtend hadden we niet de wekker gezet. Want we denken, Jessie Zilver, die is toch altijd wel om 8 uur wakker. Of 7:30. En ik heb om 10 uur de afspraak bij het ziekenhuis om te checken of mijn bloedwaardes weer goed genoeg zijn. Zodat ik woensdag weer de derde keuring kan. Ja, en toen was het ineens 9:50. Ja. Toen Jessie wakker werd. Dus wij sprongen uit bed. Hebben hem eruit gehaald. Snel broodje. 9:50. Nee joh, het was 9:50. Oh, het was 9:50 al, bedoel ik. Ja, nog erger. Ja, dus wij vlogen naar bed. Jessie Zilver eruit gehaald. Lekker broodje gegeten. Nu gaat even change of plans. Sergio die gaat me even snel afzetten bij het ziekenhuis. Jessie wordt brengen. En dan komt hij terug. Ga jij nou ook al zitten hoesten? Dat kunnen we niet hebben hoor. Oké. Zo, nou, ik ben weer thuis. Bloed is afgenomen. Bloedwaardes waren goed. In ieder geval voldoende hersteld om weer aan de derde chemo te mogen. Leverwaardes nog steeds verhoogd, maar daar zijn ze pas van onder de indruk als die verdrievoudigd is of zo. Hij is dus wel inderdaad wat verhoogd, maar dat gaat zich allemaal wel weer herstellen. Verder heeft ze nog even gevoeld. Ja, het voelen is natuurlijk niet heel erg accuraat. Voor nu lijkt het niet echt per se geslonken. Maar de schijf die hierboven zat, die is wel een heel stuk losser gaan zitten. Dus nou, dat is in ieder geval een teken dat er iets gebeurt. En dat is een heel goed teken. Verder heb ik nog wat nieuwe informatie gekregen. Want nadat ik de operatie heb gekregen, dan heb je bepaalde snijvlakken, om zo maar even te zeggen. En die gaan ze dan controleren en leggen ze bij de patholoog. En de patholoog gaat dan kijken, zitten daar nog tumorcellen in? En ze heeft aangegeven, gewoon gezien mijn leeftijd, dat ze gewoon ja, het zekere voor het onzekere willen nemen. Dat de kans groot is dat ik na dit traject, dus na de bestraling ook nog, misschien nog een paar maanden weer aan de chemo moet. En dat zal dan wel in tabletvorm zijn. Dus dat zal wel een stuk minder heftig zijn, ook qua bijwerkingen. Mijn haar schijnt dan ook weer terug te gaan groeien. Dus, maar ja, dat was dus wel nieuwe informatie. Dus als we even gewoon flinke jackpot nemen, dan zou dat dus betekenen eerst 4 keer een zware chemokuur, waarvan ik dus dadelijk de derde ga doen. Dan komt er een MRI in de week van 9 augustus als het goed is. Gewoon om even te controleren hoe het gaat. Dan 12 weken achter elkaar nog een chemo, die wel een wat lichtere variant zou zijn. Dan heb ik waarschijnlijk een maandje rust. Dan opereren. Dan gaan ze natuurlijk goed controleren wat is er allemaal aan de hand. Dan
is de vraag, doen ze één borst, twee borsten en misschien ook eierstok eruit. Dan bestralen 15 keer en dan mogelijk nog aan de chemotabletten voor een paar maanden. En antihormoonpillen voor de komende 10 jaar. Dus dat zou dan wel, ja, dat is dan gewoon echt het hele traject. Er kan tussendoor natuurlijk nog van alles gewijzigd worden. Het is allemaal, het is een beetje koffiedik kijken wat er, ja, wat er allemaal verder gaat gebeuren. Ik heb ook nog de vraag gesteld van, is er een bepaald beeld, hè, hoe de tumoren reageren? Reageren die vaak beter op de eerste 4 en dan wat langzamer op de die 12. Toen zei ze, nou, daar zie ik dus echt verschillende verhalen in. Kan ze zeggen, ik heb wel eens iemand die bijvoorbeeld een tumor van 5 centimeter heeft en na de eerste chemo is die naar 2 centimeter gezakt en na die 12 naar 1. Dus dan, die verhouding is dan anders. Maar ze zegt, ik heb het ook wel andersom meegemaakt, dat het van 5 naar 4 en na die 12 is het ineens naar 1 centimeter. Dus daar is eigenlijk helemaal niks over te zeggen. Die MRI is gewoon even ook, ja, even een tussenpoze. En het is vaak ook wel prettig. Want als het maar iets is geslonken, dan ben je toch weer wat blijer en toch weer wat gemotiveerd. Dus, nou ja, dus dat. Verder heb ik, is er zojuist iemand weer gekomen voor de eierstokprik. Een hele lieve vrouw. En ik heb aangezien de internet zei ook, ja, jouw verkoudheid, jouw hoesten, dat staat gewoon los van de kanker en de bijwerkingen. Dus het is gewoon iets wat ik er nu helaas bij heb gekregen. Dus ik stond bij de apotheek en ik heb nu maar even dit gekocht, Fichomer. Dat schijnt best wel ranzig te zijn. En dat je echt even je holtes goed schoonmaakt. En dat het, als je doet het erin, dan komt het aan de andere kant weer uit. Want ik ben nu weer gewoon stond verkouden. Ik ben er helemaal net te gek van. Ik vind het nou wel weer gewoon even klaar. Dus nou, dat ga ik ook nog even proberen. Voor nu ga ik hem weer afsluiten. Je gaat horen hoe het gaat. De volgende vlog zal weer de derde chemo zijn. Coronavaccin krijg ik ook nog. En weer een immuunprik daarna. Dus ik krijg weer een flinke dosis. Maar allemaal voor het goede doel. Dus vond je dit weer een leuke informatieve vlog? Doe even een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren en op het belletje te drukken als je weer op de hoogte gehouden wil worden. Nogmaals, heel erg bedankt voor jullie medeleven en ik hoor weer heel graag van jullie. Tot de volgende vlog. Ciao! When I'm with you,